Het orakel van Friesland, Hans Wiegel, is net meer. Privégegevens zien dan met deel op stritten en geen fraude in de politiek. De Frieske Wieken, my Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de Frieske Wieken en dit binnen mijn gasten. Hij kwam toch zien VVD-paken wel eens thuis bij Hans Wiegel. Maar maakt het nou furoren als de kroonprins van de PvdA, Kamerlid Haptemoe de Hoop. Vanuit de volgende stelling Haptemoe, Hans Wiegel wie de beste Friesland-promotor eer. Nou, in elk geval wel een hele goeie. Maar de beste eer is misschien ik wel een beatshooter. Dan ben ik benieuwd wie het dan wel is haast. Van Haptemoe de Hoop naar uw eigen Jan de Hoop. Want ja, hij presenteert Friesland van de Moon. Maar als hobby had er ik niet vermoedende gemeenten op kosten jaaien. Journalist Erik Science. Erik verdijkt de volgende stelling. Dante me deel maar blied wijzen dat ik een eerlijke journalist ben. Ja. Hans Wiegel wie het orakel van Ljouwert. En zij is de profeet van Ljouwert en van het CDA. Rietslid Wieke Goudswaard. Het is anno 2024 heel gewoon als een SGP'er dat vrouwen net in de politiek thuisjaren. Nee. Hij beleefde de nacht van Wiegel van dichtbij. En Waterstof Wiegel beneemt als borgmeester ik van Ljouwert. Hajo apotheker, ik welkom. Van jou de volgende stelling. Wiegel wie de beste premier die we nooit horen hebben. Mooie woordspeling. Cool Ja. wezen, ja. Cool wijze. Dit zijn mijn gasten en dit weer de Frieske Wieken. Inwoners van Dantema-deal hebben jarenlang onbedoeld Ja. vertrouwelijke gegevens verstuurd naar een e-mailadres dat net van de gemeente wie. Daarop bleek uit onderzoek van Omroep Friesland. Dantema-deal.nl. NL. Of EU. Oud-commissaris van de Koningin, Hans Wiegel, is verstoord. Dat maakt zijn familie Joert bekend in de Telegraaf. In zijn eerste jaar in Friesland kon Hans Wiegel het net litten om geregeld scherp commentaar te leveren op de gang van zaken in Den Haag. Maar verder wie hij voor Friesland vooral een bjusterbaarlijk commissaris. Te hege kosten, de kwaliteit van de zorg die iets onder druk komt te staan en minder keuzevrijheid van patiënten. Dat binnen van de Antonius Zorggroep de drie belangrijkste redenen om uit te zijn van een fusie met oorenziekenhuizen. Is dan hier nu heel erg prematuur een stekker uitgetrokken? Wat ons betreft vroeg. Ja. Een overdadig ongeluk bij De Lemmer. Hoe verwachts gie de juist midden de bregen op een wielste nog verkeer doorheen gieën. De bregen van de Prinses Margriet sloes op een lemmer iepen in nieën. Er stien er nog een auto en vrachtwagen op. Ja, hij moet het volgens mij maken dat je hem op bregen stien dat hij moet bewegen. Ja, in mijn studententijd, maar dat weer wat oors, denk ik. Ik weet niet of dat bedoelt. Dan begon hij op een oren manier te bewegen. Ja. Dan begon hij eigenlijk net te bewegen, maar dan viel ze het wel. Ik denk dat dat gewoon laai aan het piekuur werk waar ik kwam, ja. Het is de ergste nachtmerrie, toch? Dat denk ik, dit kind nooit hoe komen. Maar, En die vrouw moest dus nog een heel eind, 28 jaar moest nog een heel eind springen, om Ja. van die bregen Ja. af te komen. Ja, ze komt meer in. Jij kind dan toch op die leeftijd meer dan je denken, Ja. zei ik. Ja, bizar. We beginnen altijd dus uitsturing met de vraag hoe wie een weekend, wat voor cijfer jou in deze weekend en waarom. Maar ik daar had het woordje als eerste Jan. Nou, Salm. Ik ben altijd positief, maar ik ben wat teleurgesteld in Heerenveen juster. Dus daar baalde ik wel echt van. Ja, En het overlijden van Wiegel is natuurlijk ook smet op deze weekend. Dus ik ben positief bezig, maar deze keer houd ik het op mijn Salm. Oké. Eris? Ja, zo'n heel, denk ik. Oh. Ik zie ons kofkop een onderzoek. Daar gaan we het dadelijk nog wel even over, Ja. denk ik. Dat kan manje naar boetentag. En als het dan een keer oud en niet open is, dat is dan toch een opluchting. Ja, ben je dan toch diep met wanen Ja. en dat het dan, had het die, wat had het maar die zelfdienen dan? Want dat is ik iets... Nou ja, je zit er wel in gegevens van orenmeesting. Je zit in mails van orenmeesting. En daar wil je net te lang op zitten. Want je doet het wel voor de goede zaak natuurlijk. Ja. Maar het is fijn dat het naar boeten bracht. Dan krijg je dan ik een soort kritiek? Nou, wel wat. Ja. Maar ik ben meest positief. Ja? Oké, Ja. maar het is wel een voldoende? Een voldoende. Zo'n heel. Oké. Wieke Goudswaard. Wat voor cijfer juist door deze week? Nou, toch een hele zwiere onvoldoende. Oh. Ik heb deze week, wie voor mij... ik ben ontzettend teleurgesteld over eigenlijk dat het net op zit, maar de noodhulp in Gaza. Ik merk dat mij dat persoonlijk... Het heeft mij altijd ongrepen, maar hield niet meer. Als dan nou ik mooi krijg wat er... het stopzetten van ontwikkelingshulp, wat dat ik doe in landen als Oeganda, de neert die er is bij Ethiopië en hoe verschrikkelijk volle memmen en bijen daaronder lijden, dat merk ik dat een schaduw werpt eigenlijk hoe het maar mij gaat. Ik kan me goed voorstellen. Het is eigenlijk net echt een onderwerp om samen over te praten. Nee, dat begrijp ik. Maar ik doe het toch. Dat snap ik. Wat voor cijfer jou deze week hij optekent? Nou, Ja, per saldo een zoon. Natuurlijk negatief, toch had ik het gevoel dat ik hier Hans Wiegel wel wat meer hierin kunt nog. Ja. Maar even naar Friesland, Snits, het ziekenhuis, stekker eruit.
net fuseren, vind ik heel belangrijk. Mooi besluit. Goed besluit? Ja, zeker. Okay. Goed voor Friesland. 4 streekziekenhuizen, maar een top in Fjouwer. Geen probleem. Mooi geerwerkje. Net onderhand. Hier ook net nooit een plan mocht. Maar goed, het is nou duidelijk. Dus, en vind ik echt mooi, ook voor Friesland en Noorden, meer ruimte voor de corporaties, denk ik. Als die huurverheging die zij nodig hebben voor haar nijbouw, dat die compenseerd wordt, maar net dat zou die ruimte zelfs wel horen. Okay. Dat elk bedrijf moet vierde kennen met prijscompensatie en daar zei ik nodig. Dit toen we praten waar nog eventjes terug. Edith, eerst eventjes naar de reden waarom je onroeren hier ik onschuld bist. Behalve het feit dat wij daar natuurlijk een hele fijne collega vinden. Door presenteert dus het Maasprogramma op de radio, maar deze week kwamen ze zelf maar bijzonder nice. Kun je nog even schetsen wat er precies gebeurd is? Ja, dat is heel vaak in deze week, want het is best wel ingewikkeld. Ja. Omdat het simpel te maken, dat is best een uitdaging. Ja. Het komt erop del, de gemeente Dantemedeel broekt al jaren, zo'n wat een zontje, het adres van haar website en haar e-mail dantemedeel.frl. Het logische domein, dantemedeel.nl, hien zij net registreren. Een heel soort mensen die denken wel dat dat het officiële domein is. Die mailen dus bijgelijks naar dat adres staan. En al die tijd wie dat adres eigenlijk toch iedereen te iepenjen voor €5. Nou, dat heb ik dus die in. Om dat rond te doen. Daar is het als het ware, hier. Kist het account dantemedeel.nl is keepje, maar dan was het dan hier. Voor €4 per man, of zou dat lukken? Ja, €4 de man inderdaad. Ja. Keepje, dat hier mij ongeveer €5.000, €6.000 kostte. Nou, ik daarmee onklopje bij de haatredactie, dan zullen ze mij omkomen. Maar €4, dat kon ik missen, dus dat heb ik niet in. Ja, en toen wist de eigenaar van dat account, want daar krijg ik mails binnen van bijvoorbeeld info@dantemedeel.nl. Wat krijg je er al hier binnen? Alles wat logisch is wie ze bij een gemeente bedaar je kind. Dat hier ik ben, krijg je kind. Dus dat begon mij een BSN, een burgerservantnoemer. Daarvan dacht ik al, dat hier een crimineel, dus ik een hond krijg kind. Maar ik hele persoonlijke mails, bijvoorbeeld mensen die praten wonen over thuiszorg, dat zeg ik verkeerd. Gebiedsteams waarschijnlijk. Ja, gebiedsteams, bigelieks, maar in elk geval mensen die het verlet hien van zorg en die een beroep aan wonen op de gemeente. Maar dat koer dus net, omdat dat adres niet registreren weer. Nee, even nog eventjes, Sjen, want dan stel ik een uitleg maken hoe dat nou precies werkt. Het officiële adres van de gemeente Dantemedeel is dantemedeel.frl. Alle mails stuurt naar adressen die het eindigen op die namen, die komen binnen bij de gemeente. Wat bij verzin dantemedeel.nl broekte, die kregen jarenlang een foutmelding, omdat dat adres net in gebruik wie. Maar al die jaren koer wat woer die mailbox vol hieren voor maar €5. Op die manier hier een crimineel mails van de gemeente eenvoudig onderscheppen kind. Ja, Haptemoe, hoe slim is dit eigenlijk? Ja, dit is net goed. Omdat je de gemeente mailen, wil je zeker weten dat in goede hand komt. En ik vind het eigenlijk heel belangrijk dat de gemeente stagonkelijk binnen. En dat mensen heel vaak contact zoeken met de gemeente, maar het komt dan net bij het goede adres uit. Dat vind ik een van de basisdingen die een gemeente op waarde moet. Dus dat is wel zwaargelijk. En ik denk goed dat dat nou naar boven komt. En ik hoop dat hij nou een gauw wat ondienen wordt. Ja, is kwalijk, Wieke? Nou, het is onhandig. Ik begreep dus, had ik het goed begrepen, hij krijgt meestal eerst een foutmelding en terug dus zo handig weer, dus kwamen die mails binnen. Maar wat heel verdrietig is dat meestal om hulp vregen. Dat kan bijvoorbeeld om WMO gaan, dus mantelzorg hulp bij bijvoorbeeld een traplift. Maar ik had het gaat om de opvoeding van de BN of schuldenproblematiek. Dan ga ik naar je gemeente toe. Dan kom je bij de gebiedsteams terug. En dat is vaak al een heel persoonlijk verhaal. En het helpt net in het vertrouwen wat mensen hebben wat het gaat om die gebiedsteams. Dat vinden mensen al lastig. Het is vaak al ingewikkeld om hulp te vregen, want de oerhiet shit mooi. Sommige mensen hebben dat gevoel. En dan denk ik, dan helpt dit net. Als het gaat om het kappen van een BM, of dan, dat is ik net handig, dat begreep ik al wel. Maar daar kan ik dan nog wel overheen stappen. Maar ik denk van, als het just gaat om het kwetsbare moment dat je zegt, wil de gemeente mij helpen, ik rijd het net alleenig. Dan vind ik dat wel heel kweer, dat ergens oorslaat. Ja. Had dat nou echt te krijgen met dat .nl en dat onderscheid met .frl? Ja, dat is natuurlijk de basis. De instanties die er ook in, die zeggen eigenlijk van dat .frl, dat is prima. Dat mag je als gemeente dat broeken. Maar omdat elke niet, of de meeste mensen er in elk geval, vanuit keer dat .nl broek wordt, mag je dat ook registreren daarnaast. En we zien het nou even over de tagonkelijkheid van het domein. Je gaat er misschien vanuit, als je helpt, zie je dat het adres is. Dat is één kant van het verhaal. De andere kant is dat iedereen voor €5 hem vatwaan koer als de gemeente. Iedereen kon ik mail sturen.
Nou, dat is juist bijvoorbeeld dat in een andere gemeente wel eens verkeerd gegaan is. Mensen die medewerkers van de gemeente mailden mij, er was nog wat een bedrag hier op hem staan. Of mensen die het hadden voordienen als ambtenaar en bewoners mailden. Maar er was nog wat voor betalen. Hier is een linkje. Dat bedrag dat is op rond €30.000 in de gemeente. Zo. Als er criminele bedoelingen is, wat is aan dwang in? Dan hier ik Bigleaks inwoners mailen kent. Je reageren kent op de mails die binnenkomen. Maar mooi dat het hulp ziek is. En ik kies was maar bedenk ik is eigenlijk. Ja. Hoe had de gemeente Dantemadiel zelf reageerd? Ze schrokken. Ze schrokken heel erg. En dat kan ik me wel voorstellen. Want dit is net iets weet je alle dagen nog night, denk ik op mij. Het is natuurlijk wel zo, bij een gemeente mag je er wel van uit kennen dat er iemand is die hem bekomt om de veiligheid altijd gaat om de ICT. Dus hier ze dit witte kind, ja, ze hier dit zeker witte kind. Maar ze schrokken en ze gaan rap handelen. En binnen 24 uur gaan ze ervoor zorgen dat ze het domein alsnog in hond kregen. En dat verdient echt een compliment, vind ik. Ja, dus mailtjes komen nou weer via, in ieder geval het .nl-adres, komen nou weer veilig te lanen. Klopt. Oké. We gaan over naar het volgende onderwerp. Apotheker, Jo ben ik voorzitter van de Rier van Commissarissen van het Fries Museum. Werd de directeur wegens grensoverschrijdend gedrag Fotsjoerd is een skofkelien. Is dit er nog nijzoer eigenlijk? Nou, er is nice. We hebben natuurlijk via de gongen, maar de programmering, alles rent. Het MT, de managementteam, is hut aan het werk. En wij zieken, en we zullen dat aan denk ik wel bekend maken, een interim directeur tot aan het eind van dit jaar. En wij zijn dwaande, het begint te maken met de profielschets en het benaderen van potentiële kandidaten voor de officiële functie van directeur-bestuurder. En wij hopen dat rond de jaarwisseling te hebben. Ja, en die interim, dat maak je binnen nou en een week of binnen nou en komen de jaloeren bekend? Ik denk dat wij hadden het saplen dat van 1 juni tot 1 december rent. Dus dat zal Azen bekend worden maken. Waar wordt dat dan? Dat zeg ik. Dat zal Azen bekend worden. Wat is dat flauw, hè? Kijk eens maar voetbaltrainers. Dat is heel terecht. Oh, ja? De beste man de kinderen net over. En dus is best een flauwe vraag te stellen. Het was donders goed wist dat hij dat helemaal net zitten kan. Maar als je de vraag net stellen en hij kan het wel vertellen, dan had je achteraan hier nou even die vraag stelt. Ja, ik haal meer zo in dat ik de bedoeling hier, dus het is wel mooi. Journalistiek hoogtepunt weer dit, ja. Daarom. Dat is de eerste kop weer binnen. Over de politieke hichterbeurtsprutsen. De politiek is de verantwoordelijkheid van maaien en net van vrouwen. Liet dat even duidelijk wezen. Dat vindt SGP-rietslid Heerke Kooistra uit Dantemadiel. Ja, Wieke, wat is dat hier eigenlijk? Ja, het is frapperend dat het gaat over vrouwen en mannen in de politiek, maar dat de vrouw de vraag beantwoordt je want ik kist ik al die orenman vregen, waarom bel het net in van je die man op een site houden ze even op met die vreemde praatjes. Had wel waarom maar zo die man het even bellen en haar zijn haar op met die vreemde praatjes. Nou, ik heb het gevoel dat hij zich daar net zo'n soort van onlust hier. En ja, het bloot de SGP, dus je weet ik dat een groot deel van de partij daar zo denkt. Maar het is net alleen nog een probleem bij de SGP. Hè. Er is nog steeds in de tweede keer dat we volle meer mannen hebben als vrouwen. Wij in Nederland nooit een vrouwelijke premier gehad, terwijl in bijna al uw omringende landen dat wel al het geval West is. Dus we hebben nog een hele slag te winnen. Ja. En je merkt toch dat vrouwen op een andere manier beoordeeld worden in de politiek. Op de vrouw een keer leeuwk is, dan wordt ze emotioneel naam. Op de man een keer leeuwk is, dan is het een krachtig persoon. Dus er zit alweer nog vooroordelen. Werd ik alweer onwerkje met om ervoor te zorgen dat ook een vrouw in de politiek zit. Dat ze dan op dezelfde manier beoordeeld wordt. Dus, het is net alleen nog een probleem bij de SGP. Het is breed in de politiek nog steeds. Ja, hoop je dat van nou je erin over de gemeenteraadsverkiezingen. Dat een soort vrouw je denkt, dit is hartstikke mooi om daarmee dwaande te wezen. En daar wat Europa vrouw je nou op om te melden bij de SGP. Zo'n weken zien we hier over hetzelfde te praten. Ja. En dat rent nou. Dus pak nou die kans om nou heb ik toevallig een fractie maar alleen nog maar vrouwen. En wij doen geweldige dingen in de gemeente. Maar wat bij de SGP daaronder zit, is denk ik en daarom zou ik van waarom griepen de man net in. Ik vind dat iedereen leeuwen mooi wat er leeuwen wil. En dat betekent dat je een leeuwend mens kwijt mooi en dat mooi niet meer mooi in de politiek. Maar wat hier gebeurt is deze. Wij hebben een Bijbel, een Oud Testament waar wij in leeuwen. En dat betekent dat we op grond daarvan vrouwen systematisch uitsluiten van bepaalde functies. En dat gaat nog wat verder als hoe we het in de media sprutsen. Want dat vind ik al eer. Toen ik fractievoorzitter was van de vrouwen, toen zei je, hij hem dan net een heel soort spul. Denk ik, waar komt dit in vredesnaam mooi, hè? Qua vooroordelen. Ja. Maar op het moment dat je zegt dat die vrouwen mooi net mooi doen, sluit je die vrouwen dus uit van het nemen van verantwoordelijkheid, van een voorbeeldrol spelen in hun gemeenschap. Maar betekent
betekent ik dat ze net volwaardig mooi kind van. En deze meneer, ik heb zien wat hij op televisie zei. Nou, dat wil ik eventjes naar taal, want de kwestie is wat actueel vanwege de SGP-riederslid Lilian Jansen uit Vlissingen, uit Zeeland. Die wil graag 2 keer lid worden van de partij van de SGP. En laten we eerst even jaren naar wat Heerke Kooistra van SGP Dantumedeel hiervan vindt. Man en vrouw staan wat op, dat gewoon gelijk. Ik, is dat wij beleiden, ik voor de heren God. Alleen zou gewoon eigen verantwoordelijkheden krijgen. Van de man moet ik wel beschikbaar blijven voor een politieke werkzaamheid. Man die staat onder het hoofd van de vrouw. Dat jij ik wel in roenten van de SGP en Christelijk Gereformeerde Kerken. Ja, dat is ik zo. Alleen dat mag je net negatief benaderen. Hè? Ja, mooi hij dit zeggen, Abdemoe? Ja, natuurlijk mooi dit zeggen. Hij mooi het vinden. Ik vind er wat van dat hij dit vindt. Ja. Maar dat mooi. Ik bedoel, dat je kan het ook discriminerend nemen. Dat is het natuurlijk in zekere zin. Maar dat is wel verenigingsrecht, hè? En dat is wat anders als je bestuur met algemene grondwetregels. Dus dat is het moeilijke en het is een discussie. Dus de conclusie van een vrouw die denkt dat is net mijn onderwerp. Nou, die moet er net heen gaan, die moet naar een andere partij gaan. En die partij moet eigenlijk steeds meer druk vielen dat het zo net kennen. Dat een verkeerde opvatting is van een particulier instituut die de vereniging SGP heet. En dat hoop je dat gebeurt. Nee, ik begreep dat het verenigingsrecht is. Wat er gebeurt is, ze sluiten vrouwen uit. En ze zeggen, we doen dat op basis van. En er is en de SGP doet dit al in een hele lange traditie, maar er begint een nieuwe traditie te komen dat we dit door de hele wereld, ik in de westerse wereld, dat vrouwen uitsluiten waren. En dat het verheerlijkt wordt om vooral maar zo vol mogelijk thuis te wezen. Maar als je zegt, de rol van de vrouw is daar voortlijnen, dat betekent dat er dus nooit een moment komt dat deze vrouw weer het die wil graag terugbrengen. Die zegt, ik denk dat ik naar het tweede kamer kan en daar mijn verantwoordelijkheid nemen kan. Dat wordt haar ontzijn. Dat betekent dat man, dus Cezertje en die vrouw, wij bepalen wat die rol en die functie en die taakopvatting is. Maar je dan achteruit zitten en zeggen, ja, het mooi nou iemand kleer. Nee, je moet helemaal achteruit zitten. Maar wat wie kind waren, dat hebben we dien. Maar was dus juist dat... en ik vind trouwens dat ik vergelijkbaar bij mensen die uit andere culturen komen, dus nijkomers in Nederland, waarbij we zeggen dat vrouwen die achteruit zetten worden, dus in je 2 achtersteen. En dat is waar het om gaat. Vrouwen hebben dezelfde rechten en plichten om mooi te draaien in de samenleving. En dat wordt ze hier. Dat net ik denk dat we daar al je worden ik zie eigenlijk op dit moment nog een bredere trend waar ik me meer zwaar om maak. Namelijk dat jonge man, sindswillig ik werd een stuk conservatiever ontworpen ben. Door beïnvloeding als meesten van als Andrew Tate, die via sociale media heel conservatief gedachtegoed via TikTok en andere sociale media platform mooi brengen richting vrouwen. Ik echt geweld richting vrouwen, wat zelfs eigenlijk goed praten wordt. En dat vind ik nog een volle zwaargelijkere ontwikkeling. Ik denk dat jonge man dat mooi krijgt. Ik denk dat het beste antwoord is dat de maatschappij gewoon teruggeeft mij vooral op de goede plakken te stimuleren te komen. Dat is het echte antwoord. En dan zal een SGP op een gegeven moment dat ik denk, ja, dat ken ik meer. En waar is dan de maatschappij? Want ik wil net flauw van, maar hoeveel vrouwen zit hier op tafel? Alle andere partijen die daarin. De emancipatie van de vrouw is nou zo duidelijk. Dus het is de beste manier om Sjen te litten, om op heel veel domeinen op 50-50 uit te komen. En dan is dat bereikt en dat is dat heel wichtig geweest. En dat zien we nou al 30 jaar en we moeten ermee teruggaan. En dat is het beste antwoord op die extreme opvattingen. Het beste antwoord is dat vrouwen zelf antwoord jou mooi op die vraag. En ik zei het wat mooi een kwinkslag, maar als je zegt naar hoeveel vrouwen daadwerkelijk vertegenwoordigen in de politiek, in bestuursfuncties, hoogleraarfuncties, gaat het nou volle beter. Maar ik woon deze tafel en ik begreep dat het een uitdaging is. Alleen ik ook wel heel vaak, vrouwen willen net, of die heeft dit of zus, of voor de functies melden zich minder vrouwen aan. Maar wat mij opvalt, is dat bij kwesties die echt vrouwenrekkie en hun baan, er heel vaak man binnen die antwoord jou hoe wat zinvol zou wezen. En ik bedoel net per se hier. Of tenminste, dat mag je hemzelf wel vreten wat ik bedoel. Maar dat de man binnen die het antwoord jouwen en ik zei ze welke richting het op had. Ben je voorstander van quota?
Ik ben absoluut een voorstander van quota. Ik denk namelijk, het grootste argument wat ik chen quota hier is dat mannen zeggen, ja, maar dan komen er al ongeschikte vrouwen. En dan denk ik, het zou toch echt gelijkheid zijn dat er ergens een ongeschikte vrouw zit. Want er zijn nogal wat ongeschikte mannen in functies. Dan moet ik afronden, want ik zeg dat Scotje maar in Holland toen zei over quota. Nee, ik vond het opmerkelijk, omdat ik het gevoel had dat het CDA daar breder net zo ontikt. Maar ik ben het helemaal eens. Ik ben van quota. Ik vind alleen eigenlijk is het grote probleem dat man vaak denken dat ze het wel kennen. En dat een heel soort vrouwen die daar twijfels over hebben. En dat man soms misschien zelf een keer twijfels met de wat ze kennen. En ik de ronde met de motie van vrouwen die het misschien wel beter binnen in hun rol als man. Maar ja, we weten al hoe man soms ik wezen kennen. Die behoren soms graag een plakje, brede schouders en die jouwen de ronde soms ik net een oog van vrouwen. We gaan aan onderwerp barrières. Ja, natuurlijk. Betere bernenopvang. Big Leagues. Dus de oerhiet kan er ook wat aan doen. Wij moeten nog één streek verder en daar ben we er. Maar het begint vooral thuis, hè? Zolang de rolverdeling nog net en man nog altijd een orenopvatting hebben, een gelijke rolverdeling begint het dat loopt net per se alleen nog bij de overheid. Het loopt ik bij de man zelf. Volgende onderwerp. Goed IJzerpeerwegelief voor mensen die een hierwenning hebben. Heel wat hoors. De prijzen worden voor 2 jaar beversen. Nou, holla die hebt de moeder hoop. Ja, dat soms is, hè. Zit er net dat is natuurlijk niet het onderwerp, dat zit in de portefeuille. Zeker, nee. Ik ben zelf sinds december bezig geweest om te zien we zwaardige verhuurmatiging of huurbevriezing dit jaar. Omdat vorig jaar hier de grootste huurstijging in 30 jaar en dit jaar is de huurstijging 4,5%. Dat is relatief best heeg. De badskippen worden duurder, oorzaken ek. Dus ik wil wat van verhuurders. En ik kies zelfs daar een initiatiefwet op inzinnen om de huren te bevriezen voor 1 jaar. En derde corporaties te compenseren door de winstbelasting van corporaties. En nou is 2 jaar, dat is mooi. Ja, maar zonder compensatie. En dat betekent dat meer dan 150.000 woningen het bouwd worden zullen. Tot 1 miljoen woningen het verdwossaamd. En dat is echt een groot probleem. En dat maakt het dat wij nou als fractie, ik zeg ja, dit kan het, want dit is gewoon een bouwstop in de tijd van wenning nee. Dus wij gaan in het vaarwezen. Maar dus juist eigenlijk dat de PVV een vaststel inzinnen heeft om goede sier te hellen bij de kiezer. Terwijl ze eigenlijk weten dat het heel veel problemen oplevert en dat ik net een kamermeerderheid heb. En dat vind ik zelfs, politiek vind ik er wat van, maar ik vind het nog volle huddere boodschap van mensen die daadwerkelijk net roem komen kennen. Echt heel volle zwaar. En die het gevoel hier in de wordt iets van dus dienen. En dat giet nou samen hier net terug. En dat vind ik, ja, dat is playbook populisme, maar het is wel heel verdrietig voor de meeste die erop werken. Playbook populisme. Playbook. Ja. Snap je al wat hij bedoelt? Playbook populisme. Het gaat om de essentie. Wij hebben een bouwprobleem. Wij moeten die bouwstop net bevorderen. Wij moeten hem opheffen. Dus dit is het eerste. En mensen compenseren, dat kan op oren wijzen. Er is echt een vennootschapsbelasting, die corporaties. Er zijn heel daar geen bedrijven. Er zijn non-profit organisaties. Dus er zijn volle mogelijkheden om te jaren met de minister en provincies, maar bijna met gemeenten, met de grondprijzen en met de grote bouwers. Om is het wel in principe om het een beetje bouwstromen te houden? Wat hoe je dan dwan om ervoor zorg je dat meningen dat sociale meningen komen? Dat sociale gekepen hierwenningen, dat wordt nou het probleem van deze jonge generatie. Ja. Dus dat is wel mogelijk. Maar als dat gecombineerd wordt met grote bouwstromen voor bereikbare koopwoningen voor de middenklasse of duurdere woningen. Dat kan al hier, maar dan moet er geen belemmeringen wezen. Dan moet er een gemeente zitten en wethouder. Nou hebben we 1 groot project. Een derde daarvan is sociale hier. En nou gaan we aan de gang. En dan moet die coöperatie net in een raad van commissarissen. Ik heb er 8 hierin zitten, in Oost-Greenslaan. Dat ze dan denken, ja, maar wij worden belemmeren door allerlei fiscale maatregelen. Dat mag niet. Wij moeten in de stand komen. Dit is het grootste probleem van Nederland voor de komende 10, 15 jaar, denk ik. Te min wenningen. Wij moeten los. Maar ja, die mensen die hier net betalen kennen, die krijgen noteren. Hey, je krijgt een verlichting. Hoe mag je die nu uitlezen van, ja, we hebben een volle grote probleem. Ja, nee, maar het is exa, en dat is misschien even feitelijk hut om te zeggen. Het nibut het nou ek uitrekenen, trots de prijscompensatie en de looncompensaties, dat in verhouding, de jonge Rijnwold, die betaal je te volle van haar inkomen. Maar een gemiddelde gezinsinkomen, dat rent een beetje in de pas mee met een huurverheging. Hoog net 4 of 6% te wezen, maar misschien wel 3 of 4. En een hier dat naar Sjen en dan letter Sjen, wat is nou wel nodig en wat kan wel, dat zou de beste oplossing wezen. Maar nou, het wordt wel heel technisch. Volgens mij heeft je nou een vrij bizar plan, maak het toch voor jouw fractievoorzitters.
die zijn dat ze alles extra parlementair, buitenparlementair, maar in ieder geval extra geweldig zonden van. En we moeten uiteindelijk vaststellen dat het redelijk een mislukking worden is. Het parlement, of dit kabinet sowieso, maar daar hebben we ook verder niks neus hoe ze deze weken. Maar dat we dus naar een taststand dat de fjouwe mensen zitten, hè, toch hoe geef je nou even kaarten en oerslaan dat er op departementen, of waar dan ik, hele verstandige ambtenaren werken, die dus beleidsadviseurs binnen en hier iets ook kiezen. En die hier, denk ik, in 2,5 minuut zijn, net zo handig. En dit is wat je krijgt, had je dat eigenlijk dit klopt. En tijdens dit traject hier ik al het advies van de Raad van State kregen op meer wet. En die hier ik nog een aantal commentaren, werd ik dan ook oren wijziging in ombracht. Dus ze wisten dat er compensatie nodig wie van de woningbouwcorporaties om het eerste bouwstel aan te lezen. De minister Keizer wist dat ik. Daarom zei ik, ja, ik ben helemaal geen fan van dit plan. Maar ik kom rond bij mijn eerste punt Wilders had dit puur die om goede sier te maken zien. Vast in kiezers, omdat hij natuurlijk de oude tijd net zo volle vark kon krijgen had. Dus hij wil een hurre klap. En dat we deze huurbevriezing en de zogenaamde boodschappenbonus. Maar ja, uiteindelijk bloot er helemaal niks van oren. Het is bloot lucht en mijn angst is een beetje, ja, ik vind het echt asociaal. En mijn angst is een beetje dat hij nou weer de schuld aan alles en iedereen giet Jan, dus die verantwoordelijkheid net neemt. Ja, maar hoe kun je het dan nou uitlezen om die mensen niet in de kniepen komen? Ja. Van, dit plan is toch net goed. Dat yield was krijgt, ja, dat is mooi. Maar ja, nou ja, ik ga zelf nog een amendement op de wet van de minister inzien om de winstbelasting van corporaties te schouwen. Dat is een beetje technisch verhaal, begreep ik, maar dat zwaar dat zij nog. Nee, maar als dat oornom wordt, dan is het reden. Maar dan houdt de PVV dat zin stem. Dus die houden dat dan zin. En dat is moeilijk te communiceren. Maar ja, politiek is soms een beetje ingewikkeld. En dan, ja, populisten komen altijd met een makkelijke oplossing. Maar als dat net kan, ja, dan is het om mij om u te lezen waarom dat net kan. En dat het dus inderdaad... maar het is een technisch verhaal. Maar wie huurbevriezing, ik net een plan ooit... uit Jim Hoeken. Ja, ik ben van de huurbevriezing. Ik ben van populisme, wie kan benijd. Ik ben voor een huurbevriezing alleen nog wat je compenseren. En in mijn wetsvoorstel hier wij de corporaties volledig compenseert, terug dan de belasting van hoe de winst uit te schaffen. En daar moet je dat kennen. Maar wat zij nou doen is een huurbevriezing zonder te compenseren met de safvolle wenningen net bouwd worden. En tegelijkertijd inkomenspolitiek moet je vooral op een andere manier bedrouwen. En dat betekent het minimumloon omheen, de bijstand omheen. Dat soort maatregelen. Hier toeslag gericht. Je kan een oorbelastingssysteem goed net per se direct het minimumloon omheen. Je kan ik steeds we zeggen van we gaan de mensen die werken bijvoorbeeld arbeid geven minder belasten. Ja, maar ik vermogen moet je dan niet meer belasten. Toch even naar hap dan moet daar. En ik weet dat dat extra hoe het denkt. Het mag nou net zo wezen dat wij over die huurbevriezing en die compensatie praten. We moeten het haar over een nationaal woningaanpakplan. Ja, dat is lekker, maar die netcongestie. Nee, dat is geen tegenargument. Het gaat erom dat wij... Het is een opmerking van jou. Dat technisch bezig hekje. Nou, ik ga niet maar met jou hoor. Ik heb een hele belangrijke vraag. Wat ben je me klaar voor? Een bak mayonaise. Ken je hem Laurie? Hij hem nooit verjet, Laurie. Hier die skurt, ja, maar dan leest elke dag nice voor natuurlijk. Dus dan kies je dan opletten. Wie is Laurie? Ik denk dat dat een zeehoen is. Dat klopt, ja, dat is een zeehoen. Het is de eerste zeehoen die het opvangen is in het nieuwe opvangcentrum in Lauwerzeeg. Ja. Er is liek wel een beetje trieste reden. Want op Vlieland kwamen een soort mensen en losser in de hoen te dichtbij die pub. Ik al stien de waskorgingsbotjes. Ja, hoe kan dat nou, denk ik dan? Dan staan er dus botjes, luidt er een zeehoenpub en dan gaan die mensen er toch op Heb je enig idee wat dat is in de holle van mensen? Ik denk dat mensen het dan zien en dat ze denken schattig, we willen toch even zien. Maar dat moet je eigenlijk net doen. Ik denk dat dat het beste is. Omgekeerde psychologie, denk ik. Je wat er een bordje deel zet en mij kom je vooral. En dan ze bieden. Ja, ze bieden. Ja. Mensen onderschatten vaak hun eigen negatieve invloed. Hè? En overschatten het positieve wat ze doen. Ja. En dat is juist Erik. Ja, heel goed. Hast je vroeger bij een studentenvereniging zitten? Nee, net bij Vindicat bijvoorbeeld. Nee, maar ik net bij een andere studentenvereniging? Nee, net op die manier, nee. Apotheker? Ik had 2 bij Vindicat geweest van zo'n 60, 169. Vindicat, maar wat aardig nog even doen, Hapt hem hoe? Ik ben zelf nooit lid geweest van de studentenvereniging, maar ik sluit natuurlijk dat ik wel eens op een feestje van de studentenvereniging geweest ben. Nee. Benlef besteedt je het op deze week 100 hier. Jo hier net al goed terug. Maar Johan vroeger bij Vindicat zitten. Die kwam dus deze week, ik werd in het Nijs, omdat zijn leden eerste grads brandwoon oproepen hier. Ze hebben dan ook brandmerken. Joost zei van ik heb wel lid van Vindicat, maar skam je daar misschien een beetje voor? Ik vind het heel goed dat het Vindicat bestuur nou zijn het opromje, die subafdeling, dat clubje gaat voort. Ja. Dat gaat naar bij u, dat is heel goed. Dus het is nou wel
het bewustzijn is wel heel groot dat dat net kan. En dat ken ik net, zulke dingen. Nou, ik vreemd me wel dat het bewustzijn zo groot is. Want het is Nou ja, incident op incident op incident. Dat nou uitsprutsen, hè, Joert, hè, van het is een club maar voort, dat doen we net meer. Nee, is dat genoeg? Die gaat eruit, ja, daar wel. Daar begint het mooi eigenlijk. Ja, tuurlijk. Maar hij wel eens, als je elke keer dat nice, hoe vind ik dat ik jeetje wat treurig, maar we dat misschien net gewoon eens opheffen, zo'n studentenvereniging? Mag je dat gewoon het opheffen? Nou, dat denk ik net. Nee? Verenigingsrecht, hè? Ja, had dat maar naar de normale normen gaat. Dat mensen en ik... Ja, maar dat is dus net het geval. Nee, maar ik bedoel, ik kan het net leuren. Ik kan daar bij voortgaan. Maar het gaat om het bestuur. Zij moeten gewoon tot het besef komen dat, nou ja... En dat zinwürdige tiert dat net kan. Dat doet net bij jongeren. Dat is geen voorbeeld. Een vereniging die had ook een voorbeeldfunctie. Ja. En dat doet ze net. Nee. Johan net een brandmerk, hoop ik, hè? Nee. Hij wil een ontgroening gewoon? Jazeker. Ja. Ja. Ik ben het laatste hier om kaal. Ik ben net zo als doe. Ja. Omdat het... om kaal scheren. Dit is geen keus. Zo'n 60 weer het laatste kaalscherenjaar. Wat leuk. Ja, nou ja, leuk. Ja. Het is goed voor het hier en nu. Het is er weer tijd voor. De vraag uit Den Haag. We hebben het hier gehad deze week over de toekomst van social media voor onze jongeren. Over de verslavingen daaraan. Hoe gaan jullie om met social media? Ja, dit is Mariska Rikkers, vanuit Polen trouwens, net vanuit Den Haag in dit geval. Zij is tweede Kamerlid van de BBB en zij stelt de vraag over de social media en jongeren. En ik zei, ze is een weekend. Waarom ben je dat? Nou, wij hebben als CDA een agenderingsverzoek in voor de gemeente, want we willen heel graag daar een brede discussie hebben met Huid en Memmen, met Squaln en nou ja, nog volle breder, misschien hulpverleners, over wat zegt wie eigenlijk maar social media en de gevaren van ons ben. Williams, social media onder de 16 jaar afschaffen, want daar hebben we het over praten. Nou, dat zou heel knap wezen, als dat lukt om vanuit een gemeente die in Ljouwert om de social media aan te schaffen. Maar wat je wil is een gesprek op gang brengen. En zelf heb ik al mijn baan wil ik graag een mobiele telefoon. Ik denk toch echt dat Fietje een betere leeftijd is. Ja, dat vinden ze even wennen. Maar ik denk wel dat het gesprek daarover hebben. En vroeger was iedereen altijd voor de enge man in de bosjes, maar het gevaar zit je in de boezen van de baan. En ik vreeg me wel af van, het liep het ingroot sociaal experiment. Wij stellen weer de baan onbleerd. Ja, die zwaar, die heb ik. Ja, het zit net in. Ik wil wat de sociale druk natuurlijk, hè, want je kan het wel je eigen baan verbieden, maar het elke niet om je heen. Ja. Het wil mij. Dus je zegt nou heel diep meer dat mensen dat ouders haar vrienden opskwam om met je hand aan te praten. Ja, dat is die petitie. Die is toch een paar duizend tekenen in Ljouwert. Maar sociale druk dat is weer. En, maar dat is natuurlijk het argument maar roken of maar drinken onder de section. Of ik denk dat je op een gegeven moment steeds maar als Huid en Mem denken wij dat we het beter weten. Ik zeg zelf hoeveel memmen en Huid en achter de bennenwaaien rennen maar hun telefoon in de hoorn of wat ze de hoen uitlitten. En laatst die ik het zelf dacht ik van nou ja, want ik meende zelf dat ik iets dwaan moest terwijl ik roen. En ik roen haast je niet op, dus het weer een beste vertoning. Je doet het zelf en als het rinkelt of wat het doet, dan leidt het al. Dus wij doen het dus Huid en Memmen, dus ben er de lijst van. Maar ik denk dat wij daarmee steeds we denken dat Jim dit helemaal niet onkennen, maar je net volgroeide prefrontale cortex. Ja, precies. Hans Wiegel is deze week op 83-jarige leeftijd verstaan. Hij was leader van de VVD en 12 jaar lang de commissaris van de Koningin in Friesland. Hij was apotheker, die had met Wiegel werken. Kan dat nice hut on eigenlijk? Ja, ik koel natuurlijk goed. Sinds 1980 dat ik als jonge burgemeesterskandidaat bij hem kwam op het ministerie. Hij was de minister van Inlandse Zaken. Maar daarna had ik het altijd natuurlijk in Ljouwert weer omschoon. En volle contact met hem. En dan had ik, van hij is natuurlijk altijd een vriend van Friesland Bleun. En wij wien in een eetclubje en we zeggen ook over vaak. En ja, ik hier zag graag wel dat hij nog een paar jaren langer van dit mooie leven genietje koe. Dus dat is hem net vergund. Nee, hoe hij hem kennenleerd? Van de eerste, dat wie in eerst Greens? In Greens, maar dat is maar kwaad natuurlijk. Dat is kandidaat om die sollicitatie te doorjochten. En ik zeg hem weer doet hij commissaris in Friesland. En toen had ik solliciteerd van Veendam
naar Ljouwert. En toen kwam ik hem op een eitje. En toen, maar dan haast natuurlijk al volle meer contact. Want hij wie doe al lang in Friesland. En hij had natuurlijk echt meemaken hoe het Noord-Nederlandse programma van Langman, Akkoorden en de Heer komt Ljouwert en al die dingen meer. En het Rail Service Centrum in Veendam. Dus daar wie wel een verbond van de grote gemeenten en de commissarissen. En toen kon het om Ljouwert. En daar had ik een mooi peteren aan. Zei, nou, we gaan het zien. Wat voor man wie het? Ja, een toegankelijke man, maar echt een man met een zekere verlegenheid. Dat zelfs net in het direct is, als hem juist en shows. Maar dat is wel zo, omdat hij altijd nooit denkt. Hij is natuurlijk, dat wil ik eigenlijk zeggen. Hij is hier als commissaris binnenkwam, echt als een politieke minderheid. Dat is al je PvdA, CDA, in 82 nog. Hè, twee treden van de zitten. Wat zou dat doen? Ja. 20 en 18 zitten voor CDA en PvdA van de 54, dus twee treden. En het VVD hier 8 of 6 zitten. Dus als dan bestuurder wordt, dat wie van mij extra D66 in Ljouwert, natuurlijk precies hetzelfde. Dan had je een bepaalde manier van de sjos naar die politieke verhoudingen. En dat moest hij wel in vinden. En dat had er goed dingen, maar dat had er dingen met een combinatie van handigheid, maar ook van bescheidenheid. Van hoe rennen de krijven en wat doe ik wel en wat doe ik net. En wat letten ze mij dwaan. Dus daarom had hij efter te schermen, denk ik, meer dingen dan Friesen zien kon. Dat is ook net raar, want dat is eigenlijk een beetje de functie. Maar ja, hij weer toegankelijk, maar hij weer ook een mooie vorm van ook voor bedeesdheid, van net alleen nog maar poeha en dit is het. Dus hij kan mooi maken. Tussen de heer Wiegel en de IJ zit 50 jaar. Met ook best van de PvdA en hij wie van de VVD. Toch weer er een baan tussen hem. Wat wie die baan dan? Ja, die was eigenlijk tweeledig. Mijn paken wie vroeger ik actief van de VVD in Friesland en die koen daar terug wat. Maar ik hier toen voordat ik de tweede keer in een interview in Groot Sneek een keer verteld dat ik Wiegel als een voorbeeld zie, omdat hij het jongste Kamerlid wie en op een hele bijzondere manier politiek bedreeuwde. En toen kreeg ik diezelfde Joen nog een telefoontje van de heer Wiegel dat we maar eens een keer mogen zitten moesten. Dat hij het wel een leuk interview vond en dat hij wel benijd naar me wie. En toen ben ik de weekend erop bij hem naar Oudegeest, ga ik bij hem in de tuin zitten. En daarna hebben we dat denk ik nog 3 keer ongeveer dien. En ik hier regelmatig wel contact, maar net een heel soort, maar af en toe. En hij appte wel eens of dan hier die wat van mission, want hij zegt altijd nooit vragen een uurtje en dan liet hij weten wat hij ervan vond. En dat was heel warm. En inhoudelijk stonden we best 4 uit elkaar. Maar hij naamde me op een gegeven moment zijn rode vriend en we waren beide de jongste Kamerleden, dus we moesten dus elkaar wel een beetje helpen. En het hoede helemaal net, dat hij dat hoede te doen van mij. Maar die het wel. Hij die het wel. En ik denk dat heel veel oude man soort. Ik heb er echt hele mooie, leuke momenten bij hem thuis gewoon. Ja. Kun je nog iets herinneren wat hij dan appte? Ik zag hem dan dus inderdaad van de televisie zitten. Ik kan mij één ding herinneren wat wel actueel is, namelijk de Ladylijn Week. Ben ik al heel lang actief, ik mooi. En hij appte mij, hij zei, ik bleef het hopen van die, maar ik ben commissaris West in Friesland. De ging weet, dan is er een bult hier naar Friesland moet, dan wordt op een gegeven moment wordt de belofte toch brutsen. Nou ja, dat is recent ik gebeurd. Dus hij waskoude ik wel eens wat en hij broekte zijn eigen ervaring ik wel eens. En de manier hoe politiek bedreven, dat vond ik wel grappig dat hij zei, ik heb al heel veel op PvdA's werken, maar ze zijn inhoudelijk hartstikke goed, maar ze hebben zo weinig humor. Ik hoop dat dat wel heeft, jongetje. PvdA's hebben weinig humor. VVD's hebben meer humor. Als ik niet zo was, maar naar Jochs. Dat is wel mijn ervaring. Ja, nou ja, ik hoop dat ik dat zelf wel een beetje ha. En dat is wel iets wat ik probeer die mooi te krijgen. Van de manier waarop hij de politiek bedreeuwt. Ja, Wiegel is natuurlijk bekend van de nacht van Wiegel. Wat wie dat krijgt van, daar ben ik meestal die zitten nou de Shandy. Ben net boven de 50 zullen maar zeggen. Wat wie dat? Dat wie natuurlijk op zichzelf een technisch ding, maar wel wichtig voor D66 en voor het kabinet. Het correctieve referendum, dat is de wijze, daar kan de mensen nooit een besluit via een referendum zeggen of dat terugkeert of net. En als dat dan ook nog bindend is, het correctief, dan had de bevolking dus het laatste woord. Dus en daar werd door gestemd? Daar werd door gestemd. Eerst in de Tweede Kamer, bij ons komt dat natuurlijk net in de Eerste Kamer. En doen we een beslissende stem van Wiegel. En Wiegel. Tegen, ja. En dat was natuurlijk jammer,
Omdat dat wel een van de bestuurlijke vernijingspunten weer van dat kabinet. Ja, jou als D66 gevoelig. Ja, met het hele kabinet. Bram Peper, weer minister van Inlandse Zaken, die wie ook poerlijk natuurlijk, dat net er ook in. Het kabinet voelde erop. Natuurlijk, even een paar weken. Ja, maar goed. Dat wie even een minpuntje? Nou ja, nee, maar dat is het gaat mij erom, het gaat er net om wat die politieke beschutting weer, maar hij hoort dat, het wie ik wel een beetje voorspelbaar, hè, want hij hield niet net van een Keesenborgermast, en moest er echt neer van haar. Hij vond dat een aantasting van de representatieve democratie, van de vertegenwoordigende lichamen. Geen rechtstreekse verkiezingen, geen correctieve referenda, geen bevolking die iets kan doen, nee zeggen, terwijl de Kamer ja gezegd heeft. Dus daar wie hij principieel in. Dus de kerstenbol van alles over hem zeggen, maar dat het wie wel passend bij zijn opvattingen over de representatieve democratie. Ja, en we zien naartoe dat hij is misschien wel de beste premier die er Noordwest had. Ja, maar dat ben altijd van die dingen. Ja, kun je niks mee. Nee. Hij zelfs net. Nee, dan wil je een mooi grapje. Ik ben gek op die man, maar ik ken nog wel een PJP van de AS betekenen. We vangt ik nog die ik wel als premier hebben, een autobos of iets dergelijks. Maar dat is het mooiste natuurlijk, en dat had wel te krijgen met humor en speelsheid. Hij bedacht het als grap. Ja. En net dat het echt serieus werd. Ja. En dat is misschien wel wat hij bedoelt met het verschil met die partij. Ja, zeker. Nee, dat is weer humor. Dat is weer humor. Dus de tweede keer. Ik mag wel steeds ik vind u burgemeester in Ljouwert bijzonder geestig. Is dat zo? Ja, ik vind hem heel... want dat zou dus door de buurman. Ja, ik vind Siebrand heel geestig. Los van dat het een ontzettend goede bestuurder is. Ja, maar dat snap vind ik het een hele geestige man. Wat ik hoe Cezel Wiegel, ik heb wel stort, het was zo'n personal branding en dat soort dingen. En de mensen als merk. Maar als ik dan zocht naar welke politicus van mij dat dan als eerste wie, dan denk ik wel aan hem. Want het lukte hem om echt Wiegel te wezen. Op een gegeven moment, ik los van partijkleur. Ruien en dwarswezen, hè? Dat... Nou, hak ik wel van, misschien is dat het. Ja, maar als er even just naar de kwaliteit van de man, hij koe iets wat hij wie zijn titel, denk ik wel vooruit. Ja, of ik ben net een beetje, want het grappige van hem vind ik dat toen hij was ik op zijn 24e keer mijn lid, maar hij gedroeg zich als een hele oude man, driedelig pak en de sigaar, dus ik heb het idee dat hij er ik wil een beetje mooi boaten. Dat bedoel ik maar die personal branding. Ja, maar ik heel erg zien het stroom toch? En hij was natuurlijk echt handig. Toen doet hij in Friesland kwam. In 82 doen we natuurlijk de tiert van werkloosheid, regionale ondersteuning, noorden des lands. En had hij toch van, ja, maar wat zijn nou de punten van mijn provincie, van Ljouwert en van Friesland? En had hij, ik denk zelfs dat de Alverstede toch, een 84, 86. Toen kwam naar voren dat heel Nederland schenkoe hoe mooi die provincie was met die steden. En hij had toch... Dat is mooi. Dat is er al. Hoef ik niet aan te doen. Ik hoef alleen maar Vierter als ambassadeur te brengen. Ik denk dat dat heel wichtig is. Hij had shown wat de kwaliteiten binnen, waar wij als Friesen en Noord-Nederlanders grutskop binnen. Die mooie Alversteden, dat landschap. En daar had hij naar voren gebracht. En daarom denken de Nederlanders, ja, het is exact, het is mooi. Je ziet in een eetclub, ik eventjes terug, maar Wiegel, hij nou nog één anekdote van Sissi. Ja, daar ben ik echt ontdenken bij Hans Wiegel. Dat ben de geheimen van de eetclub. Echt weer? Maar wij hebben wel 2-3 pseudo-kabinetsformaties mooi maken. En daar is het doel wel premier worden. Maar ja, dat ben nooispeel-formaties. Wie ik vreun eigenlijk? Of? Nou ja, ik mocht hem graag. Je mocht hem graag eventjes nice zitten. Of... En dat doe je net vaak bij hem thuis of zo. Maar gewoon, het was gewoon een man die hij hier die herkenning ik van een bestuurder die door het, daar herinnert ik in, vanuit een politieke minderheid, een benoemd bestuurder die wel beziekt om zo'n staat verder te brengen. Ja. En goede relaties met de provincie te onderhouden. Dat hij vond efter de schermen werken in elkaar vertrouwen aan. Dat vond ik heel wichtig. Ja, Arno Brok kan nog heel veel leren van Hans Wiegel. Hier nog heel veel leren. We leren al, ja. Van ons vargons. Ja. Hij heb ik beschermheer van Friesia, hè? Zo, van Lac Friesia.
1883. Haakje Frieslands Stielen, oudste. Veteranen, Ja. zaterdag 5. Nou, en dan had je bij de veteraan van Friesjes, jongen. Dat is jouw 14 juni bij de veteraan, of bij de denk ik. Ah ja, ze neemt mij de liedmanen van Friese C3. Dus, Wat gek dat ik dat nooit jet heb. Ja, maar, nee, dat valt me in bestuur. Ja, ik zit in bestuur, maar dat jij dan net. Dat is jammer. Nee, ik snap er helemaal niks van. Wat zie ik dat hij nog wel een krijg dan uitnodiging. Die hier wel meer hier, dacht ik, of net? Wat zullen we zeggen? De Hakimi van de SDS Plus. Hoe zat die weekend eruit? Mijn weekend? Morgen hebben wij de seizoensafsluiting bij SDS, dus dat wordt hartstikke gezellig. En ik denk dat ik snel de 10 mijl in Snits nog draven zal. Dus sportief weekend. Keurig. Erit. Ik denk even lekker bijsliepen. Ja, de wist van de morgen om 6 uur wist je het, denk ik. Ik weer om 4 uur. 4 uur, ja, natuurlijk. Je ziet het er nog, ja. Weekend, zat in weekend eruit. Alles is voetbal. Mijn jongste denkt dat de kampioen wordt in Urk. Dat viel dus een soort international. Als je 8 binnen. Dus die gaat en daarna fisk eten. Mijn oudste maak ik leuk Jelvin Johan in French wijzen. En daarna hebben we bij Frisia de huldiging van alle kampioenen. En dus het is de hele dag voetbal. Dat ben er een heel soort. Ja, want wij winnen wat al. Ja. Apotheek, vrij saai. Mijn zitmaier is weer om van het groot onderhoud. Dus ik maak morgen met 5000 kilometer aan de gang. Jo, maar het zalig is de man met de zitmaier. Net te dicht bij de berm. Het hele eiland, het budmaaien aanst maaien. Wij gaan even de buurt even een skiermaatje. Ja, ik keek een vrij weekend, maar ja. Dat zie ik eigenlijk net wel. Hier even in de ski. Nee, dat is 11:20 hier. Ik nou wat zakken. Ik zeg wat sneuverdij, Nee, helemaal niks. Nee, want ik ben zelf nogal van het Kambuur en wij weten hoe het is om uitschakeld te worden. Dus ja, nee, dat is gedeeld leed. Wieke, mag je dankzij ze. Hij apotheker, Edith Science en Hapte Moed. Bedankt voor je komst. Volgende week ben we er even net, maar de week erop dan ben we er weer maar de Frieske week. En dan zit je toen de burgemeester van de man met zijn volle bumor, Sibra Buma. Tot dan, hoi.